In deze zonde-uitsturing van Romte moet het ontwerper Ruud Reutelingsperger archeoloog Manschepers op de terp van Hegebeinten. In Oude Bekeep kunnen ze harst aan de slag in het molenbos. Ook dat willen ze weer in Oude Steert westellen. Ze krijgen stiepen van landschapsarchitect Nico Kloppenborg. En in de Vinken in Koudem jaren we wat het personeel en de bewoners van de nieuwe plannen vinden. Friesland verneemdste terp leidt in Hegebeinten. Hemelsbreed een paar kilometer verder als Blijen. De ontwerper van de terp van de toekomst, Ruud Reutelingsperger, had overpraat met archeoloog Manschepers om meer te weten te komen over het terpenlandschap. Maar wat is jouw indruk dat de mensen in het dorp van hun terp willen? Dat vraag ik me ook af. Ik loop er na een paar dagen rond en ik zag dat in Blijen met name... Er zijn een heleboel dingen verdwenen van vroeger. Hè? Ja. Ik bedoel, er is nauwelijks nog een origineel huisje of zo. En er was een haventje, dat is weg. Het stationnetje is weg. Ja. Dus ik kan me in één keer heel erg goed voorstellen van de week van ja, ze willen misschien iets terug van ook iets historisch of zo. Of iets van vroeger of iets wat eigen is aan Blijhouw. Dit is het eerste schetsontwerp. Wat zeg jij als archeoloog? Vind jij het zelf een terp? Ja, ik vind het... wij vinden zelf ook dat het vooral geen historische terp moet zijn. Maar het heet niet voor niks vanuit het dorp het terp van de toekomst. Maar wat is er dan nog terp aan? Dat is ook de vraag die we gaan samen invullen. Van wat is dan een terp van de toekomst? En dat gaat echt over dat buitendijkse gevoel en dat bouwen. Dat is voor mij een terpgevoel. Dat sluit ook aan bij wat je net zei over die dijk. Want vroeger was die dijk natuurlijk niet. En dat is het grote verschil tussen die terpentijd... in het verleden, maar mogelijk ook van de toekomst. En de tijd die we nu hebben, dat inderdaad er is geen geleidelijke transitie meer van land naar zee, maar er is gewoon een harde lijn. Eigenlijk woonde men vroeger in het werelderfgoed zonder dat avant la lettre. Ja. En wat we in de archeologische gegevens zien, is dat al die planten en dieren die we zo bijzonder vinden aan het werelderfgoed, waren er vroeger ook, maar toen woonde men er wel middenin. Meer informatie over het unieke landschap van de omjouwing van Blijen, zoek dan op romte.tv voor een oersjoch van al dat moois in de regio. In Oude Bekeep ben ze er weer klaar voor. Dit keer is het molenbos aanbaar. Ook dit bos is online als rookbaartuin. Bij het werk krijgen de vrijwilligers stiepen van landschapsarchitect Nico Kloppenborg. Dit molenbosje is nog nooit opgeknapt. Dus er ligt hieronder ligt iets moois. Maar dat moet je dan zien. En dan moet je de mensen een beetje meenemen, opvoeden. Opvoeden niet, maar gewoon vertellen, nou die moet blijven staan en die niet. Want er zit in de werkgroep ook een man die heeft altijd bij Staatsbosbeheer gewerkt. In de bosbouw. En die ziet alleen maar naar bomen van, oh daar zit hout in. Dat levert geld op. Ja, zo moet je er niet naar kijken. Je moet denken van, oh, die boom hoort op die plek en die moet weg. Met de vrijwilligers en ondernemer Jan-Roelof Betten maken Kloppenborg een rondje door het bos. Om te bepalen hoe het werk vorm krijgt. Ja, nou, deze vijver, die loopt als een soort klaverblad zo. Ja. Daar de bocht om, daar de bocht om, daar ginds de bocht om. Die is nog nooit schoongemaakt. Ja, jullie gaan eerst zagen, al het kleine spul eraf. Ja. Al die hele jonge boompjes die overal groeien. Nou, dat zal al een stuk opknappen. En dan kunnen jullie er straks in met de kraan. Ja, er wordt ruimte gemaakt. Ja, ruimte. Ja. En vanaf de waterlijn, waar je nou niks meer ziet, die waterlijn, daar mag je met de kraan komen, maar hoger niet. Want die oude oevers van roodbaard, zullen we maar zeggen, die moeten mooi blijven. Ik zou willen dat allemaal dunne met overstaanders. Ja. En dan deze sloot heel diep uitgraven.
Want net als die achterste greppels daar, die zijn heel diep. En die in het andere molenbos, deze moet ook zo heel diep. Echt dat het zo'n ravijntje wordt. Als het kan. In de Vinken in Koudem giet het normale werk gewoon terug. Wilma de Jong werkt al zo'n 20 jaar bij de Vinken. In die tijd is er al een heel soort verloren. Ze had wel zin aan de nieuwe windfarm. Aanstonds wen je er 8 mensen in één gebouw. Binnen de kamers grutter en in er 1 grutte huiskamer. Eet smakelijk. Maar lekker eten, hè? Aan de ene kant heb ik er wel een heel soort zin in, want ja, dit week was weer een vernijing daar. En ja, die kant toch uit. Dat we toch het kleinschalige wijn meer krijgen, hè? De verzorgingshuizen op zich. Dat gaat er toch allemaal worden dat we wat uit hebben. En dat ze dan inderdaad meer kleinschalige wijn daar hebben willen. Op zich is dat ik wel leuk, denk ik. Het is weer een hele nieuwe uitdaging. Ja, dan heb je alleen maar reuring in het geheel. Dan komen er al meesten van het dorp hierheen. En dat is gewoon prachtig, denk ik. Ja. Meisje beiden die kant weer op. Het echtpaar De Vries wen het nou 15 mannen in de Vinken. Ze binnen correct wend aan haar nieuwe situatie. En nou gaat de boel weer over de kop. Nou, ja, nog toen. Wij ben jij nog al wend, maar daar moeten we weer verhoren. Maar dat zal ik wel weer wennen. Maar... Het is de tijd. Nou, dat hier, ik zou nou en dan eens wat meest kan langskomen. Want dat vind je wel, je zult niks hier net. Dan moet je ergens over zitten. Ja, je komt nou wel eens meestal uit het waar. Ik heb wel vriendinnen en die komen hier nou wel eens een keer op bezoek. Nou, maar ons net. Met het nieuwe plan en de nieuwe tuin wordt het een stuk levendiger. Krijgt wat het echtpaar De Vries ook wil. nou, het beste. Nou, op deze plaatjes zie je eigenlijk allerlei verschillende onderdelen van het terpenlandschap. En ik vind dit 2 hele mooie voorbeelden, omdat die heel erg laten zien dat het een boerenlandschap eigenlijk was. Wat ik zelf van deze heel mooi vind, is dat je ziet dat de graanakkers hier, dat die niet op de terp liggen, maar op de kwelder zelf. En dat sluit heel erg aan bij het onderzoek wat ik zelf op dit moment aan het doen ben, wat heel erg gaat over die voedselvoorziening van die boeren op de kwelder. We weten welke gewassen men in die tijd beschikbaar had. Er waren best wel veel soorten. En we zien dat er aan de kust dat er maar een deel van die gewassen terugkomt. Want dat zijn die gewassen die daar dan tegen kunnen. Het gaat erom dat ook binnen die kwelder is heel veel variatie. Dat zie je ook zelfs nu in de Friese kwelders nog. Dat het is niet overal hetzelfde. En dat zo die bewoners van het terpengebied, die hebben al die verschilletjes gezien. En die hebben ook her en der wel een klein dijkje aangelegd. En die hebben sloten gegraven om te zorgen dat het ontwaterd werd. Die hebben overal en nergens een beetje gespeeld met het landschap. En tegelijkertijd dat landschap ook toegelaten om ook met hun te spelen. Kijk, de zee was ook het was ook je opening naar de wereld. Hè? Daar eigenlijk de snelwegen van vroeger. Dus nu lijkt het soms een beetje alsof mensen in Noord-Friesland wel heel ver van de drukke wereld wonen. Terwijl eigenlijk was het vroeger, als ik een prehistorische makelaar was, dan zei ik, je zat mooi nabij uitvalswegen. Want vanaf daar opende je de wereld naar Scandinavië en naar Engeland. Dus je zat eigenlijk op een ideale plek. Voor transport, maar ook voor voedselproductie. Dus er was niks treurigs aan het wonen daar, als je af en toe maar even op je bultje kon zitten, op je terp. Na je weken vertelt Nico Kloppenborg over de ontstaansgeschiedenis van de bosken om Orde Bekeep. We de in Koudem de plannen van de nieuwe tuin presenteren en binnen we op het werkatelier van Blijen. En wil je meer informatie over het unieke landschap van Blijen? Zoek op romte.tv voor een oorslag.